Vandaag hebben wij op bezoek de minister van Grondbeleid en Bosbeheer. Ik hoop dat ik de naam goed heb gesproken, want het ministerie die zie om een verandering. Het ministerie biedt naar natuurlijke hulpbronnen, de ruimtelijke ordening en grondbeheer. En ook toen no baka in de regeerperiode die zie dan het ministerie splits baka. Maar nou een van de belangrijke ministeries na een eigenlijk heer regeringsformatie grond- en bosbeheer. En Diana Poki is op bezoek bij ons. En met de minister gaan we praten over het beleid dat ze wil gaan uitvoeren binnen deze regeertermijn. En vooral van you van you okishu grong if you op een aanvraag doen olanga. Minister, bedankt voor uw komst naar Mantentaki en goedemorgen. Goedemorgen. Hoe bent u opgestaan, minister? Nee, goed opgestaan. We zijn dankbaar, we zijn gezond. Dus dat is het belangrijkste in het leven. Ja, gezondheid, hè, minister? Ja, zeker. En vanuit deze plaats groet ik Suriname. Ik ben Ami als minister voor Grondtori en Abusitori. Ik probeer voor doe mijn best. Ja, vooral dat, hè, minister, in doe je best. Ja. Want omensma is doen wachtie de grondpapieren olangakba. Er is een heel lange achterstand aan een no, naar zijn en afvraag ze alle minister voor grondtori ekisi fa a minister of a ministerie samen lang de recommanding o zorgen dat die de achterstanden o hal in of lopen in. Zo, like wij sabi, vanuit mijn vorige positie, dan voor dit parlement, dan die bargi regering tak fawaka desma no makis de grong, no misref ka verteer sranang zijde van een probleem dat is dong. En wat druk op de knop tak je zit alasani, isap a administratie moet zit boom en de stukken voor de sma moest de feni. Dus like van we karing archief dat de vaarlijk rommelig. En if me tegi tak hoe de bezig naar alle ding, pistori dat ding, oru dossier voor de sma, voor luku fa waka fa uka handeltori af. Maar if you know up informatie, you know ma handeltori af. En nu dadelijk we beginnen aan wat programma Grondtori en Busitori. En dat we zorgen de smatak une play. Alla de we roko, we de vanaf 7 euro, we de aan, te soms baka 12 euro neti. Like fa mitaki u tref wat u tori PSC stukken voor alle ding een district je ziet gewoon naar grond meestraat dat pe michar ordening mi zeta gebouw en je ziet ook onbeheerde liep alle de stukken of de sma. En te igo na archief dat if de stukken no de feni dat inoma handel tori af. Dat nou was de probleem pe umus orden, umus digitaliseren a archief. En asansa de kar legger na a karta sayeshi pe ala de grongsang geef uit ba dat no de up to date. Dus ade lange achterhaald ano werken bij. Dus if je no sapping de geven uit ba dan je kiest een probleem voor dubbele uitgifte naar soso jugu in de samenleving. Dus doe bij bartak fades ma grondtori no maseti no mishitak een probleem de. En amoro belangrijk sansa ik kan doen voor losse probleem en uno los alle probleem, want met chi strookje fusma aanvraagstrookje sabena no de leesbaar ino ma lazy sande dape. En if ino ma lazy en if je nog maar vindt naar domein kantoro de informatie, dat je nog maar handel atori dat af. Fawo vang apistori dat op. Nanga fu compenseer als man nanga wat trapis grong. Want if informatie no de feni voor je aanvraag, a dossier no de feni, de stukken van no de feni, me nog maar handeling. Dus een oplossingsmodel voor apistori dati natak luku uno lasting if one project de een verkavelingsproject komt voor overheid dat we proberen voor je desma naar apistori dat. Lek voor sabi dan de vorige regering gigron uit pedesma tak maar bino ma fen migron en dat je gona emigles dat I soort tak you up one grond tap you nek ba.
Maar dan ben je niet geholpen. If je nog maar vindt, if a regering geeft busi, inaba money voor ontwikkel of voor ontbos apis busi dati, dan eigenlijk ben je niet geholpen. Ja. Dus de uitdaging voor het ministerie na taki, zorg dat je ontbos ding projecten dati ding, een sobong ding, overheid verkavelingsprojecten voor de vorige regering. We moesten ontwikkelen dat we moesten ontsluiting en we moesten zorgen dat een nutsvoorziening kon. Tak desma ka vende pis grong, dan dat je los a achterstand op voor a pistori tak desma na grong. Want a deta papiera tak omensma ab grong, a de geregistreerd na emigeles, maar desma noma mit de noma doro na de grong. Dus we moesten zoeken een soort samenwerking, donoren, samenwerking, partnerschappen voor kan ontwikkelen de overheidsverkavelingsprojecten. Maar de uitdaging dat taki, if je desma grong, dus de jong aanvragen of desma, de behoeftigen, vooral de jongeren, dat we zorgen dat de overheid in samenwerking met financiën, samenwerking met sociale zaken, met openbare werken, voor zorgen dat je desma bouwrijpe grong, dat je overheid naar een woningnoodproblematiek. Want if je gides maar bouwrijpe grond, je hebt omens zo voor sa de in staat wel voor bouw, je hebt een groepsmassa no maar bouw, dan gaat desma dat je hebt desma dat naar volkswoningen, maar desma sa Euroko de middenklasse, sa ikasuku samenwerking naar de banken, je zoekt toegang desma naar de banken, tak desma kan tek een hypotheek dat de bouw desrefi, dat wil ik overheid moet zorgen taki u gidesma bouwrijpe grond. Dus dat is story voor digitalisering, dat de ver gevorderd. We tekenen een overeenkomst naar een IT-bedrijf. Sa zit een historie voor digitalisering. Want anno 2021 is moeilijk voor doen alles aan handmatig. Dus een systeem zou ik een gerust systeem dat we evalueren. Bijna rond een historie dat af. Dus we zorgen dat alle de afdelingen voor domeinkantoor werken in een systeem. Dat teda also in afmoto tena broko pondo voor koluku. Sana a status voor je aanvraag. Dat na de uitdaging zou u abi, dat u kan zorgen dat je na compensatie, u kan los de voerprobleem, like dubbele uitgaven voor de burgers. Dus if we arki administer aan een makkelijk tori dat je vraagt je grond aan de dan baka siksimung je kies a grond. Maar minister, a wet schrijf je dat je binnen een bepaalde periode te dienen aanvraag in kies a grondfee. Maar nou, ik minister, hoe u mij uitlegt, is het niet zo makkelijk als wat is geschreven in de wet. Moet dat artikel niet gewijzigd worden? Nou, die wetten zijn allemaal verouderd. Dus we moeten dan een commissie in het leven roepen voor geluk op historie dat de wet uit de tijd van elkaar past de wet aan. Zo na pisbeleid voor dus grondbeleid naar bosbeheer. Tegen de wet dan uit de tijd. Dus we moeten go evalueren en lukken van het jaar een integrale aanpassing voor de wet die zie. Dus maar bepaalde zijn naar beleid je lossing op. Bijvoorbeeld een gronduitgifteproces dat zijde de achterstanden die in lopen steeds op. Nataki, a ministeria no knap vinserefi. If je gigron uit bijvoorbeeld na Brokopondo, dat is saptak dape u abeng u op te maken naar een traditioneel gezag. Ja. Dan je moest ik advies naar DC bijvoorbeeld. En if you actie, je doet een verzoek naar DC en een verzoek dat ADC no reageert. Je wacht die 3 moet 6 moet langer. Voor ze kies een advies voor ADC of soms je hebt advies van nodig voor OW of LVV. Alle de pistoor DC vertraag het proces. Dus van uw jaar oplossing kon een pistori dat uw actie de ministerie zou de afhankelijk voeding voor gide advies op basis voeding deskundigheid. Uw actie den takiluku anno 2021 en na een COVID situatie DC
wie o aksa een verzoek digitaal en ide vrij voor een advies kon digitaal op ook toe. En wij sma aan sade een verbonden naar grondinspectie dat tijdens grondinspectie edo onderzoek voor GF Agron if u de bereid voor GF Agron uit. Ja. Tijdens het onderzoek de grondinspectie de in samenwerking in contact met bijvoorbeeld OW of een commissariaat dat gelijktijdig de adviezen het binnen, want wang uitgifte de afhankelijk voor een grondinspectierapport. Ja. Dat de doorslaggevend. Maar het DC-advies dat ne in een wet ano de zo duidelijk dat dus ano de bindend. Ja. Dus eigenlijk de afhankelijk voor een DC-advies, maar voor een goed bestuur dat het DC de op de hoogte sana je gronduitgiftebeleid dat je trekt een commissariaat mee voor de kasapsa epsa in de district. Maar een grondinspectierapport dat de belangrijk voor een besluit if je die agro uit. Dus zo kon een soort document, richtlijnen, gronduitgiftebeleid voor kort apistorie dat in FABD 10 schakels, we charingo na 60 schakel voor hoe kan behandel moro voor zaken voor kan vlot a gronduitgifte. Ja, menselijk, het is nog steeds Mama Tentaki op dinsdag 9 februari. En onze eerste gast voor vanmorgen is minister Diana Poki. En dan een minister wordt ook over het beleid uitvoer uit het ministerie. De minister legt uit dat hij uitgifte voor grond aan een makkelijk taak. En hij roept naar de partners, de ministeries voor zorgen dat hij vooral voor wat betreft het adviesgedeelte, als hij kan wakapchimo reflectie. Maar het ministerie lukt ook toe busitori, bosbeheer. Minister, op 2 december vorig jaar, 2020, was het 20 jaar geleden dat het Centraal Natuurreservaat op het wereldgoedlijst of de lijst opgenomen was. En dat nou een mooi moment die akondref uno dat hij op een natuurreservaat en een natuurreservaat de opgenomen tapa wereldgoedlijst voor UNESCO. En dat nou voor bescherm een natuurreservaat. Maar nu hebben we gezien dat het reservaat bedreigd wordt door goudwinningsactiviteiten. En de vraag naar u is, wat gaat u doen binnen uw termijn om dit reservaat verder te beschermen? Want go to drape. Belangen de boyo zoeken de zo toe. Een reservaat biggie. En een reservaat de ook toe in een district Fupik moto minister Poki. Dus ik kan sap a fuka drape. Nanga a probleem voor de go-to man. Nanga voor bescherm een reservaat. Saya do minister voor bescherm a pistor dati. Na afspraak abo wiswording. Ja. De regering a heervraag zou je stel op te maken naar een beleid. Ja. Sana een beleid zou de regering voeren betreffende werkloosheid. Saptaki optie no de voeren in het binnenland voorlopig. Optie lai, maar je moet benutting. En de regering, je moet tree op faciliteren. En zij doet, lekker regering, je moet jaar alternatief komen in het binnenland. De boys denken dat zo in een go-to sector mi kan vinden, mi draai. Lekker regering, je moet op een beleid en je moet zetten een traject uit van je tjara bewustwording dat alternatieven de. Ja. Dat nou wang. En op historie voor een natuurreservaat dat is vallen onder GBB. Ja. Dat pe umuso desmataki luku nanga even bescherm een gebied die ik kan verdienen naar toerisme. Klopt. Maar je moet het aantrekkelijk maken en het heeft te maken met beleid. Dus alle dit soort sandatie, de go hand in hand. Ja. Dus voor bescherm apistor die ze op een commissie goudordening en dat een commissie dat edu bungroko Ja. en dus don tak nanga a traditioneel gezag nanga de boy de go to ma in een sector fa uka losse op en die saptak wat gedoog beleid lik asantro wa gwenti dus dat if jullie regering kon dat i tapping gelijk abrupt dan je char jugu spanning ko in een gemeenschap. Klopt. Dus nanga taki
if we go aan Tafra en zeker goudordering is er nog met tak naar een commissie die de bezig naar de goudman naar een traditioneel gezag voor jaar oplossing en de moest voor de man moeten uit de illegale sfeer gaan naar een legale sfeer en dat traject dat de bezig voor doen en voor zorgen man taki op een trapplan de regering op wat trapplan naar toerisme, naar de reservaten en wie allemaal moest beschermen. En dat is verantwoordelijk voor de regering, maar het binnenland, de lokale bewoners moesten en dat is nou een proces en het heeft te maken met beleid. En het heeft ons aandacht. Heeft u aandacht, minister. Heeft u nog meer gebieden in kaart gebracht om de status van beschermende gebieden te geven? Nee, er komt een commissie. Fina Pistori dat en aan de hand van de resultaten gaan we dan beleid erop losgooien. Dus voor nu nog geen nieuwe gebieden in kaart gebracht. Ja, minister, vlak na uw aanstelling moest u direct ingrijpen in de zaak, in de gronduitgiftezaak van de cultuurtuinlaan. Kan Chalisma go terugbakken? Hoe is deze zaak uiteindelijk afgehandeld, minister? Je weet dat stukje beleid van ruimtelijke ordening, dat hebben we nog niet. Het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu is bezig om een structuurplan samen te stellen. En met dat structuurplan zal duidelijk blijken van bepaalde gebieden, terreinen, overheidsterreinen, kan je niet uitgeven. Ja. En die zaken moeten geregistreerd staan bij Emiglis. Maar als je nu gaat en cultuurtuinlaan heeft geen status, is niet geregistreerd bij Emiglis, dan staat het als te zijn vrij domein. Ja. Dus dat is een regering, want doe ogri, dan kan je zeggen van vrij domein mag je uitgeven. Ja. Maar teluku maatschappelijke kwestie, tak cultuurtuin, nou een belangrijk pissie in een samenleving. We gebruiken studenten, ik gebruik toeristen, alles masai doet sport, mag geven uit. Ja. En regeringen hebben zich schuldig daaraan gemaakt. Wat heeft deze regering gezegd? Regering Santoki Brunswijk, we hebben gezegd, er moet een structuurplan komen. Er moet een lijst komen van terreinen, overheidsterreinen als een palmentuin, cultuurtuinlaan, schoolcomplexen en zo. Die moeten een bestemming krijgen en ze moeten geregistreerd staan bij GLIS. En dat is een stukje werk van mijn collega Silvano. Hij is al mee bezig, er komt een raadsvoorstel. Dan zal het in de toekomst niet meer gebeuren. Maar wat de kwestie cultuurtuin betreft, hebben we al zeker opgelost. We hebben zaken ingetrokken en zaken hebben we dan vervallen verklaard. Dus je kan zeggen, en 3 mensen van die groep van de 68 mensen hebben dan hun recht opgegeven. Dus betekent van, ze hebben zich gedistanceerd. We hebben dat stukje van cultuurtuin opgelost, maar het is geen duurzame oplossing. Het moet duidelijk zijn, van terreinen, publieksterreinen, mag je als ministerie niet uitgeven. Maar deze regering weet het en wij gaan het niet doen, maar we moeten dan komen met een duurzame oplossing. En dat gaan we dan samen doen met collega van Ruimtelijke Ordening en Milieu. Zijn de personen in deze kwestie gecompenseerd? Als ze zich niet hebben opgegeven, ze weten van dat wat de vorige regering had gedaan, dat het niet goed is. En dan wat je smafiri weet je besef, je zit toch nog op store dat nog op een bepaalde sma, no subschrift dat de bekisa pis grond dat die. Dus de nog geeft de schrift op voor dat de mek aanspraak voor compensatie. Eigenlijk, if je nou was ranaman, dat je vier tak dat nog kan. Dus if je kon geven schrift op dat je want compensatie, if je naar grond, dat je kon doen aanvraag of je kon tak naar het ministerie van Famika kon in aanmerking. En dat is een proces. Je gaat een verzoekschrift indienen. En daar waar een vrij domein is, gaan we uitgeven. Als je voldoet aan de wettelijke regeling. Ja, minister, u lukt naar media en u leest dat die regeertermijn die zie. Je lukt wonen zoekende naar ondernemers. Dat na den toegroepen bij je saai uwan jepi. Waarom wilt u deze groepen als eerst helpen aan grond, minister?
woningzoekende. Ja. If je Libi en je hebt zekerheid in een Libi. Je hebt een jaar also voor bijna 300 zoveel euro. One verdien euro na Sranang. Dat bewantaki je Libi in onzekerheid. En dat is een gezonde zaak. Dus en if we luku op historie voor de smasai suku also, dan bijna we komen in de buurt van 30.000 mensen, 30.000 woningzoekenden. En usap taki aan ministerie die is de gezegend naar grong, naar busi en gronglai. Eigenlijk alles maar kafin, wapis grong en meneer luku gewoon tak dus apis grong voor bebouwing en bewoning dat lei. En wat is grond voor bebouwing en bewoning? Dit tussen 350 vierkante meter naar 500 vierkante meter. Dat moest de Chintori FI gronduitgiftebeleid doen. En ook kan accommoderen. Dus maar we moeten lukken, we moeten geven antwoord naar pistori tak. If je gides maar wat pis grond, dan moet de bouwrijp. En te je waka in een binnenstad, je zie om in also knap, lotto, verrot, verwaarloos. Dat je lukutak van if desma no aba oso fanodu. Sa uka soort regeling uka tref nanga desma, tak je knap de oso dat op dat je gidesma nanga wa zachte tarief, je hebt de woningzoekende. En te iluko op historie voor ondernemers. Ondernemers is je hebt a samenleving nanga broko. En zo, ondernemers, de van nodig voor kaset a economie van kondre. Dus dan, eigenlijk, je lukutak een aantal stichting en actiegrond tapaning van stichting. Maar if a stichting no de actief, maar is een ondernemer de actief op een pisgrond van de business, dat je geeft voorkeur, want je hebt een stichting, sa is ribi, maar de heb bijna om een dusu hectare tap dening. Dus de pistori dat we lukutak, de stichtingen zijn no de actief, de aanvragen zijn er binnen, we een paar keer even, dat we lukken de actieve, de stichting, de organisatie, zijn leveren een bijdrage naar de economie. Dus de organisatie staat de actief, de organisatie dat op voorkeur. En te iluko op historie voor woningzoekenden, je hebt studenten, kan je de studeren af ba, de wan zet wan libi, de no maar bij een pisgrond voor 10.000 naar 15.000 euro. Dat de groep dat moest op voorkeur, zo je hebt organisaties, like VMS, organisatie like Social Army, per ministerie kan lange wa anu op gonga samenwerking naar de NGO DC voor kan je los op historie voor een woningnood. Dus de twee groepen die op een prioriteit omdat de regering noma bouw osogi alasma. Maar if ik zorg dat je gidesma wapis grond pedekang bouw gelijk dat je hebt aan nood toe aan woningnood. Maar minister, ateno doro in Sranang dat moet stop die grond gratis. Zij de Sranamang grond lai, dat true. En in de grondwet schreef ik dat alles maar op recht op een pis grond. Maar afvraag de hoe realiseerbaar is het toch voor die alles maar een pis grond. En ook ten door dat moet kijken de wet dat het ministerie kan zeer grond op een redelijke prijs, zodat UNOSREF kan leveren een bijdrage in de staatskas. Unaf serenek van verkavelaars is er een bondiri, want de mate kiezen gratis bij de me kalcho hebi, maar dat het ministerie zit een bedrijf in het ministerie, zij met den grond bouwrijp en ze den kavel stap een redelijk bedrag, zodat alles massa op een grond kan komen bij een grond dan een romslom voor actiegrond, wacht die jaren, wacht die 10 jaar, wacht die 30 jaar, als het kan stop toch? Ja, dus vouwen los op historie dat usaptaki te je kies een recht voor grondhuur, dat je moet bij grondhuurvergoeding. Ja. En usaptak grondhuurvergoeding, dat is aan voor 25 cent, de tarieven zijn uit de tijd. Nu, we zijn bezig naar een voorbereiding voor pas. Voor verhoog aan grondhuurvergoeding en dat naar dat die regering overdient. En grond, hoe de bezig ook toen naar een voorbereiding voor herstart grondconversie. Ja. En grondconversie,
niets anders dan een Bijgrond. lanti, na bijgrond, zeer grond, lanti of zeer grond. Oké. If je vindt dat je, want den a loperij voor alle jaren je pay grondhuurvergoeding voor 40 jaar, want dat grondhuurrecht, je kiest voor 40 jaar. If je tak, want den a loperij dat je kiest voor een redelijk prijs, niet 10.000, 15.000 euro, maar voor een zachte prijs, dat is draaglijk die gemeenschap. Je kiest het ook nog, je want grondconversie, betekent dat je want eigendom, je want bij a grond voor land. Ja. Dus dadelijk, hoe de bezig, hoe op een commissie grondconversie, dan gaan we een presidentiële commissie, een president installeren en de toegroepen die ze in Luca Pistori als staatsbesluit de in voorbereiding is bijna rond om tak want to stakeholders dat we rond dat Pistori dat we kan dat we kiezen we verdienen extra voor grondhuurvergoeding na grondconversie. Dus dat grondconversie naar zeer grond, dat nou een model voor zeer grond. Ja, minister, we tapa pistor di si want imus baroko, u heeft een drukke schema. Dus ik bedank u nogmaals voor uw komst naar Mama Tentaki en Grand Tangingat i leg a gemeenschap uit sana beleid en fayo set agorontori kong na ensranang en fayo kibri abusi gomorofara. Ja. Succes en u heeft nog het laatste woord. Ja, dank u wel. Dat ik geef maar ruimte voor kan leggen wat u tori uit, maar we een herstart voor een communicatieunit. Ja. Maar na a COVID gebeuren en hij functioneert, like famous functioneert, dadelijk een vaste nummer ook komt, dat dit is maar een probleem. Die kan bellen rechtstreeks en ook toe vanuit online. Die kan doen want zit want tutorief dit tak den afmoto vanuit Saramaka of Coroni of Nikeri voor Lukusana status voor de grond. Dus met de volg de ontwikkelingen, we beginnen dadelijk kan de komende week naar een voorlichtingsprogramma Grondtori naar Busitori en vanuit het kanaal dat we zorgen dat Ugidesma, we vorm desma, Ugidesma, een nodige instructie naar begeleiding van de kakon naar een peace grond. Dank u wel. Succes, minister. Yes. Dat was minister Diana Puki en minister Brokengi Unu Chimoni fa Oseta Grontori na Insranang en fa Unex Sernamang kan check komende periode, want het ministerie ook over tot digitalisering.